Grote Frieske koepels van basisonderwijs zoals Proloog en PCBO Ljout betel je het personeel dit keer net terug. Bij de 2 jettere stakings dienen ze dat nog wel. We vonden eigenlijk net 2 keer terugbetalen wat al vrij uniek weer. Omdat we in dat PA een actiefront zitten, vonden we het nou echt een afweging. Gezien het middel wat gebruikt wordt en de bredere verantwoordelijkheid die wij hebben om nou net terug te betalen. Je betaalt je het personeel net terug. Geldt dat eigenlijk voor alle koepels in Friesland? Voor de meeste koepels wel. Voor zover mij nu bekend is ongeveer 90% van de koepels die het salaris dit keer inhouden. Squalkoepel Proloog gaat 23 jaar bieren squallen in Ljout en omjouwing. Alle squallen van deze koepel binnen waasje sletten. 12 van de 15 squallen van PCBO jouwen waasje wolles. Die hebben afgewogen om een eigen programma in de school te organiseren. Met ouders en met leerlingen. En er is ook een lesprogramma bij. Dus het aantal stakenden, individuele stakenden, was dan niet dermate dat de school dicht moest. Stakende leraren, maar de waasje in een gruttal gevallen een beroep dwaan op de stakingskas van haar vakboen.